Er zijn 51 stemmen uitgebracht op de heer Elias en er zijn 83 stemmen uitgebracht op mevrouw Ariep. Dan nog even de formele kant van de zaak. Aangezien mevrouw Ariep de volstrekte meerderheid heeft behaald van de aantal stemmen, is zij bij deze gekozen tot nieuwe voorzitter van deze Kamer. En ik zou haar willen vragen naar voren te komen, maar niet voordat ik ook de andere kandidaten die zich kandidaat hebben gesteld van harte dank, denk ik namens ons allemaal. En natuurlijk ook de leden van het stembureau die hard hebben moeten werken vanavond. Heel hartelijk bedankt. En deze leden zijn bij deze ook ontheven van hun taak. Mag ik mevrouw Ariep vragen om naar voren te komen en de voorzittershamer in ontvangst te nemen. Ik kan bijna niemand zien. Nou, dank jullie wel. Ik wil alle collega's ontzettend bedanken voor het vertrouwen dat zij in mij hebben gesteld.